wordt een grijze dag, maar ik een groene dag. Wat een verschil tussen het noorden van Nederland, Uus, en het zuiden van Nederland. Maar sneeuw hak het dan hoor. Maar het wordt al je wat oors. We komen maar wat hogere temperaturen deze week en later in de week ik meer zinnen. Ik zet het op een berichtje. Joen en vannacht bewolking, misschien is het een beetje rein. En verder kans op dampwater of mist. Temperaturen 1 graad boven 0. En de wind nog altijd matig rond vrij krachtig of krachtig. En die komt uit het noordoosten mee. Maar die wind houdt hem letter vannacht wat meer daal. Monodag. Dan een dag met bewolking. Ja, en de temperatuur in tonen hoe de hele provincie samen bij de 3, 4 graden hinnen. Had maar op een graad of 3. En verder lijkt het te droog te blijven. Maar er is een kans op mist of dampwater. En de wind uit het noordoosten mee, misschien noord-noordoost, en die zal matig rond vrij krachtig wezen. Dan in de joentijd en in de nacht gaat die temperatuur weer naar de 0 of -1, dus kans op glijdens. Wel, we sjoggen vooruit. Nou een waasje maar wat zinnen, vooral in het waardgebied. Verder is nog altijd een protte bewolking, temperatuur 4 graden. In de nacht nog altijd een 0, -1, misschien wel -2. En dan blijft die kans op glijdens. En dan zetten we terug naar Toonsje en vrijheid, hoe daar is dan 6 graden, in de nacht 0 of +1, blijft die temperatuur in de nacht nog altijd om die 0 graden heen. En dan heb ik samen bij opkledings bij wat kans op glijdens. Maar het positief is, de zin komt er meer bij. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.